Maar waarvoor ik eigenlijk bel, wil je vragen of jij die sigaretten van me mee wil nemen? Want ik heb hem niet veel meer. Dankjewel. Moet je eigenlijk nog een sigaret uitleggen? Nee, het Twan heeft ook niet meer nodig. Oké, doei doeg. 1, 2. Oh. Ja, ja, ja! Hey! Ja! Het is gelukt! Ja, ja. Oh, wat leuk! Ja, heb jij mooi omgedraaid? Precies 5 maanden. Kiekabel. Naomi. Oh, ik ga je moeder even bellen. Hallo. Zeg maar dat ik hem op YouTube